Hallo iedereen, welkom weer bij een nieuwe video. Vandaag gaan we diep het land in. Er moet een stelbus worden schoongemaakt waar achter aardig wat eetzwaren liggen. Die zijn gaan rotten, wat ik heb begrepen. De auto is nu onbruikbaar. Kan sowieso niet getransporteerd worden, want niemand wil de auto in met die stank. Dus dat is een beetje wat ik heb meegekregen. Ga zo die kant op en dan weet ik meer. En dan gaan we vanzelf wel zien wat er aan de hand is. Dus tot zo. Dit is de auto waar het om gaat met de dozen. Het zijn ongeveer 14 dozen of zo. De geur die hier uitkomt. Nou ja, ik denk dat jullie wel weten hoe dat zal ruiken aan die reactie. We gaan eerst de dozen eruit halen en dan gaan we binnen beginnen met schoonmaken en het ontgeuren hiervan. We doen dit eigenlijk met regelmaat auto's. Het is een uniek specialisme dat we hebben, een van de unieke specialismes. Er zijn maar weinig firma's die dit echt goed kunnen. Maar we hebben daar zo onze technieken voor ontwikkeld. En jullie gaan zo zien hoe we dat ongeveer doen. Natuurlijk gaan we niet alles laten zien. Dat is het geheim van de smid. Maar ga jullie een kleine inkijk geven. Yo mensen, ik ben nu aangekleed. De doos is uit aardig zacht geworden. Lekker het. En ik ga ze nu één voor één eruit halen en in de zakken stoppen. Ja, die geur, jongen. Mm-hmm. Scheuren natuurlijk, als ze wat optillen. Jongen. Die geur die hier vandaan komt, jongen. Wow. Ik dacht dat het lijk erg stond, maar ik kan er ook wel wat van. Het is vandaag gelukkig lekker koel. En voor de mensen die denken van wat is dit nou? Wat er is gebeurd, deze bus heeft een ongeluk gehad. Hij heeft in een depot gestaan. Hij was zeg maar in bewaring genomen. Dus ja, niemand kon erbij. Dus vandaar dat dit achter nog stond en ging rotten. Dus niemand heeft hier wat aan kunnen doen. Uiteindelijk moeten wij komen op te ruimen. Maar dit is geen gebruikelijk gang van zaken. Dus ongeluk gebeurde wel eens en ja, dan krijg je dit. Ja. Het is even niet anders, maar we gaan het proberen te verhelpen. De stank is onbeschrijfelijk. Moet je kijken wat hier uitkomt, man. Kijk die pizza. Ja, die mozzarella is helemaal. Mozzarella sap. Ik weet niet even wat dit is, man. Tegenwoordig kun je die ook kopen. Wat is dit, man? Echt, wees maar blij dat de geurtelevisie nog niet is uitgevonden. Ik heb niet ontbeten vandaag. Bewust zodat ik niet alles eruit zou spugen. Dat is wel een klusje weer, hoor. Zo, we hebben nu alles weggehaald. Nu ga ik nog wat Remia vloeibaar frituurvet erin gooien. Nee, grapje. Dit is gewoon een speciale middel weer, het groene. Dit gaat de geuren enigszins elimineren, zodat wij lekker kunnen werken, bacteriën doden. Alles vloeibaar maken. Dit water even 10, 15 minuten staan, gaan we even koffietje drinken. Even weer opwarmen, want we staan buiten, het is heel koud, het regent al. En dan kunnen we straks terugkomen, kan ik alles afschrobben en soppen. Dan gaan we zo doen, nu even alles even. Het car wash, maar dan in de auto. Natuurlijk kan dit niet in elke auto zo. Maar bij deze kan het gelukkig wel.
Mijn auto is al totaal losgekraakt, by the way. Dus vandaar dat we grof aan de slag kunnen. Anders zou je dit natuurlijk nooit kunnen doen, mogen dat daar staat. Tenzij je helemaal gestoord bent natuurlijk. Oké, dit gaan we nu zorgen 10 minuten later. Even de ruit laten lopen. Even lekker soppen. En dan gaan we zo weer aan de slag. Het ruikt nu al veel beter. Veel minder stank, veel minder. Maar dit middel is ook super sterk, dus ik wil dat ook niet inademen. Vandaar ook natuurlijk mijn masker. En dan, wie weet wat hier allemaal in zit, klaar. Gekke dingen, dus ik wil niks inademen. Safety first. All day, everything. Ik heb een functie aan Auto is nu helemaal schoon van achter hier binnen. Waar ruikt het nu nog naar? Ja, het beste waar ik mee kan vergelijken is aarde, gewoon grond. Zo'n zak verse aardegrond van het tuincentrum opentrekt en die lucht zeg maar ruikt nu nog. We gaan nu insprayen met met een speciale geurvernietiger. Ik ga die cocktail nu even maken en dan ruikt het weer lekker fris. Lekker dennenboomgeur vind ik het altijd aan ruiken. En als dat gedaan is, dan kan hij weer dicht en dan kan hij naar de sloop in principe. Dus dat gaan we nu nog even doen. Hij is nu allemaal ingespreid en klaar. Voorkant hebben we ook even ingespreid. En zo ziet het er nu uit. Helemaal schoon, helemaal fris en fruitig. Hij ruikt nu weer. Heerlijk fris. En wij gaan nu de zakken gereed maken voor transport die we eruit hebben getrokken. Die gaan we even langs brengen naar de afvalverwerking. Ik heb nog nooit zoveel sausen gezien bij een broodje, man. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alles wat je wil. We eten toch. Voordat we terug gaan naar Amsterdam. Nou, dat was de opdracht. Zoals jullie hebben kunnen zien. Ik weet niet of jullie het een beetje goed hebben kunnen verstaan in de video. Maar wat er nou exact was gebeurd, is dat deze auto in een ongeluk beland is geraakt. Daardoor heeft hij in het depot gestaan enkele weken. En de politie heeft waarschijnlijk niet gecontroleerd wat er achterin zat. Vreemd, maar schijnbaar kan dat dus gebeuren. Al voedsel natuurlijk gaan rotten achterin. En toen de auto werd vrijgegeven en naar het schadebedrijf kon, vonden ze natuurlijk al dat voedsel achterin. Ja, natuurlijk wou niemand dat eruit gaan halen. Dus zodoende zijn wij gebeld om het te verhelpen. Opdracht is wederom goed uitgevoerd. De klant was tevreden, wij waren ook tevreden. En dat was het. Dank jullie weer voor het kijken naar deze video. Dank jullie weer voor alle steun, alle positiviteit. Ik heet ook alle nieuwe abonnees welkom. En blijf vooral kijken, blijf ons vooral steunen. En ik zie jullie weer bij de volgende video. Tot ziens.